copy the incident.
Kirtan Bhakina, that is of, let's say, the 50. Let's say the 15, 23. Jai Guru Omkara, Jai Jai Sadguru Omkara, Jai Guru Omkara, Jai Sadguru Omkara, Jai Guru Omkara.
Maar hij is een goede schrijver geweest. En hij heeft deze theorie geschreven van, je wilt gaan mediteren, je hebt heel veel genot in je, ga eerst genot uitoefenen. Heb seks voordat je gaat mediteren. En dan ga je heel goed in die aan kunnen zeggen, zeg het echt. Wanneer je buis daar binnen leeg is, dan alle gevoelens en genotwaarde, dan ga je gewoon automatisch naar wat denken. Maar het is geen buis die voor eeuwig één keer is geplaatst, één keer leeg is op. Nee, dat vult weer aan. En je blijft maar telkens in die omgeving gaan, blijft telkens nieuwe hoe noem je dat, spruitjes, nieuwe bemesting krijgen. En je blijft maar tot je laatste adem daar. Wat zegt de Gita? Hoe meer ghee jij in het vuur zet, hoe meer dat vuur gaat aanwakkeren. Zie wat het verschil van met die Osho-theorie en de Gita? Hij zegt, hoe meer ghee jij in het vuur zet, olie in het vuur, hoe meer er vlam eruit gaat komen, dan krijg je meer brandstof. Wat moeten we doen? We moeten vermijden dat er brandstof gaat. En dat is het dan van, één theorie zegt, als je zegt, niet aanraken, toch? Dan wil je het aanraken. Wij zien, hij zegt niet aanraken. En een kind bijvoorbeeld. Als je wil dat het kind nooit iets gaat aanraken, vuur of zo, zeg hem één keer of zeg dat niet aanraken. En wacht dat hij het gaat aanraken. Laat hem één keer branden. Laat hem één keer branden. Zoontje van Gita ook hier. Altijd, je ziet iedereen doet aardig zo, klein jongetje. En hij wil ook zijn hand zo om het vlammetje draaien. En één keer komt hij en dan raakt hij wil het vuur pakken en dan raakt hij het aan en dan brandt hij. En sindsdien raakt hij nooit het vuur aan, dat het dichtbij is van het vlammetje. Waarom? Zo leer je. Dus daarom zegt de yoga van, niemand hoeft padspoen van Brahmarshi Ashram te worden. Je hebt het gezien niet. Ja, iemand die genot heeft gehad, als die zich los kan trekken van genot, is hij een grotere tyagi dan iemand die dat nooit heeft gehad. Iemand die nooit vlees heeft gegeten, wat weet hij wat van loslaten? Loslaten van vlees. Waarom? Wat weet je daarvan? Ja, wie kan je zeggen, hij is een grote yogi? Hij heeft jaren gegeten, hij heeft jaren genoten, maanden genoten en nu heeft hij het losgelaten. Petje af weer. Zeggen we. En dat is dan die ervaring die je dat doet. Dus aan één kant zou je kunnen zeggen van, ga telkens, maar dan voordat je het realiseert, zit je helemaal vast. Want je hebt dan zoveel zaken nu op daar, dat je nu zoveel tijd moet gaan besteden om die gedachten weg te werken. En als je satsang gaat bijwonen, spirituele bijeenkomsten, natuurlijk in een spirituele bijeenkomst zie je ook een paar mensen die discoachtig aanhouden. Een paar mensen die een beetje aanstotend praten of een beetje uitlokkend met je praten, maar jij moet weten waar je die niet houdt op grens van. En deze bijeenkomsten, daarom zeggen we satsang. Je ziet in de Ramayana, in de Gita, als wij kirtan doen, bhajan doen, wat zien wij daar? Als zelfs een beetje half uur kirtan doen. We zien straks bij de kirtan dat je al begrijp je de woorden niet, al versta je de dingen niet. Je gedachte is dan op een bepaald niveau gebracht, waarbij je toch zegt van, ik was toch positief bezig. Ik was niet, voor dat moment was ik niet in negativiteit. Op dat moment. Dus satsang, overal hoor je satsang karo, satsang karo, satsang karo. Ik praat tot mensen, kom naar de ashram. Kom niet voor mij, kom voor jezelf. Als iemand denkt dat ik naar de mandir ga voor het bestuur of voor die pandit daar, nee, voor hem ga je niet. Of je nou gaat of niet gaat, hij moet wat spreken, daar is de ambtenaar daar. Als er 10 mensen hier waren of 100 mensen, denk je dat er verschil zou komen in mijn lezing? Nee, het zou even gewichtig zijn of even licht zijn. Wat ik bespreken moet hebben, spreek ik. Of er nou 10 zijn of er maar 1 zijn. Dus dat is satsang. Satsang wil zeggen, blijf telkens gebruik maken van deze bijeenkomsten en dat brengt jou ten minste 1 uur, was je in je dag niet bezig met die gelegenheid. Zou ik zeggen. Over paap. Wie geeft de value paap aan een gevoel, een gedachte of een ander? Maar dat zei ik net. Iets is voor mij paap. Ik heb het heel duidelijk in de definitie gezegd. Jij bent bewust over hetgene wat je doet. Jij hebt verantwoording schuldig aan je ware zelf. Je zegt, ik heb iets gedaan. Ik heb iets gedaan in mijn leven dat door 10 mensen wordt bekritiseerd als een zonde. Een gevoel, een gedachte, een handeling.
dat mij dichter bij mijn God, mijn bron had gebracht. Wat is die bron? Satchit Ananda. Volmaaktheid, wijsheid, gelukzaligheid of onsterfelijkheid. Als dat gevoel, dat gedachte of dat handeling mij dicht bij dat bracht, is dat geen zonde voor jou. De wereld mag een betitelen als zonde, want je hebt altijd een gemeenschappelijke bewustzijn. Weet je wat mensen zeggen? Maar ik ga bolie. Ik was in die nota gegaan, wat gaan mensen van me vinden? Je hoort die moeder zeggen, dokter, hoe heb je aan? Maar ik ga bolie. Wat gaan mensen van je zeggen? Nou mama, wat zeg ik ook voor mezelf? Ja, ik geef er geen dingen over. Ik bedoel, draag netjes, eet netjes, praat netjes, leef netjes. Maar, wie bepaalt voor wie? Dat zeg ik weer daarop. Daarom zegt Bhagwan Krishna in de Gita, Gehana Karmano Gati. Het is heel moeilijk om te zeggen, dit was zonde en dat was goed. Ik had toch die dag een verhaal van de ene Rishi, de ene Daku, de ene man die mensen ging vermoorden, 55 had hij al vermoord. En nadat hij die 55 had vermoord, moet je het zeggen. Nadat hij die 55 had vermoord, had hij een guru ontmoet en de guru zette hem op een meditatie. En hij had zijn stokje gezet in een hoekje bamboe. De guru zei, de dag dat je alle zonden hebt weggewassen, al jouw zonden zijn geneutraliseerd, zal deze droge bamboe van jou groene spruitjes dragen. Ontkiemen. En hij hoorde, hij was daarboven aan het mediteren en een andere daku, een andere dief, had zijn post overgenomen. En hij wilde een dame verkrachten. Hij zei, ik heb niet genoeg aan jouw sieraad, ik heb ook wat aan jouw lijf. En die dame begon te gillen, wat jou, help. En wat gebeurde? Hij dacht, weet je wat? Ik heb 55 gezondigd, lijkt nog eentje zondigheid. Dus ik heb en hij pakte diezelfde stok en hij kwam en hij rammelde die ene dief af en hij ging dood. En hij zei, dame hier, pak het doekje, bescherm je lichaamsdelen en ik begeleid je tot het pad naar buiten. Shot, in de nacht. Hij komt terug, hij zit weer in meditatie en zegt, oh, ik heb mijn stok daar vergeten van mijn guru die ik had gehad. Hij gaat en hij pakt die bamboe en wat zit hij ook? Droge bamboe is groen geworden en spruitjes nu. Hij raakt helemaal verbaasd van. Ik heb toch weer een moord begaan. Ik heb iemand vermoord. En mijn guru zei, de dag dat jouw zonden zijn opgeraakt, zal deze spruitjes dragen. En wat gebeurde daar? Hij dacht, hé, ik heb vermoord, dat is toch een zonde? En toen verscheen zijn guru in astral en hij zei, nee, my dear, je hebt niet gezondigd. Die eerdere 55 moorden had je voor jezelf gedaan. Voor je eigen baatzuchtigheid. Maar dit keer heb je iemand afgemaakt van iemand die heel slecht van nature was, die tal van dames heeft verkracht. En dit keer heb je, de intentie van jouw vermoorden was niet baatzuchtigheid of zelfzucht. Maar wat was dat? Het goedheid van het, welzijn van het geheel. En daarom vandaag, dit was de laatste actie die je hebt gedaan en jouw zonden zijn nu opgeraakt. Je hebt hem vermoord, misschien een zonde, maar je hebt haar beschermd van verkrachting. Dat was nog een grotere punya. Dus eigenlijk de individu. En daarom zeggen we, soms kunnen we niet weten wat zonde is en wat niet goed is. Daarom gaan we bij een guru, toch? Want anders heb je guru niet nodig. Je kan gewoon in boeken gaan lezen, oh, dit is zonde, dat is dat. Maar ja, boeken zijn ook tijd, plaats, toestand gebonden. In een bepaalde tijd, in een bepaalde toestand, werd iets gezegd. Bijvoorbeeld, je hoort dat je altijd een pandit een koe moest geven. Een brahman moet je een koe geven, Gouda. Maar toen had je ashrams. Toen was melk al het drinken van een priester. Maar nu heb je heel weinig pandits die melk drinken. En in Nederland in het bijzonder, je geeft een koe aan een pandit, waar gaat hij hem binnen? Hij mag hem niet eens in zijn tuin plaatsen. Die heeft hij niet. Hij heeft een klein balkonnetje waar je niet eens een konijntje kan zetten, laat staan een grote koe. En dan nog ga je zeggen, nee, Bhaiya, het staat in het boek geschreven, dat moet je doen, anders doe je zonde. Wat doe je dan? Doe je zonde dan? Gebruik je kop even. Als je geen hoofd hebt. Ja, want als je een hoofd had, had je het kunnen gebruiken. Gebruik die kop even. En dan komt het wel duidelijk of het wel goed was of niet. Ja? Zullen we het hier afsluiten? Sarve bhavantu sukhinah, sarve santu niramaya, sarve bhadrani pashyantu ma kaschid dukkha bhave. Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Wat is karmas wegwassen, zonde wegwassen?
Dan moet je goed doorhebben. Paap katena. Ja? In Hindustan zeggen we paap katena. Wegsnijden van jouw zonde. Lossnijden van jouw zonde. Paap kate. Wat is zonde wegwassen of zonde wegwassen? Dat wil zeggen, in Hindi zeggen we papo ka nash. Ja, als je even op deze term komt. Paap nash. Wat is paap nash? Paap nash wil zeggen? Het vernietigen van de zonde. Vernietigen van zonde. Paap betekent zonde en nu gaan we Sanskriet analyseren. Want wat hebben alle boeken, of niet alle boeken, vele boeken gedaan? Ze hebben geknoeid met termen binnen het Hindoeïsme. Er wordt geknoeid en soms zeggen ze het uit woede, ze verkrachten de termen. Ja. Het is een hele vieze benadering tot de termen. Paap, wat betekent paap? Ja, mooi vertaald, zonde. Jullie hebben dat overal gelezen. Paap is zonde. Zin, ja, slecht. Wat is paap? Dan ga ik zeggen, wat is slecht? Iets is slecht voor je, maar heel goed voor mij. Suiker is heel goed voor mij. Want ik heb een lage salie of hoge salie, maar dat is heel slecht voor je omdat de suikerziekte heeft. Zout is heel goed voor mij, maar misschien heel slecht voor u. Goed en slecht zijn ook relatieve termen. Wat is paap? In Sanskriet heb je twee woorden. Hoe wordt paap gemaakt? Pa, apam, karoti, iti papaha. Nog een keer. Pa, apam, karoti, iti papaha. Wie is pa? Parakshani. Beschermen. Pa betekent beschermen. In Sanskriet. Van het werkwoord pa wordt het woord pita gemaakt. Het woord putra gemaakt. Het woord patni gemaakt. Vrouw. Pita, putra, patni, pati. Allemaal heeft een werkwoordelijk staan pa. En pa betekent rakshane, beschermer. Beschermheer of beschermer. Pa, apam, karoti. Apam wil zeggen het terugdraaien. Ja, hoe zeg je dat? Het omkeren, je gezegd omkeren van jouw pa. Pa, apam, karoti. De handelingen, de gevoelens, de gedachten. Nog een keer. De handelingen, de gevoelens en de gedachten die jou van jouw bescherming, of beschermende Heer, of beschermende entiteit wegneemt. Nogmaals, wie is ons beschermende entiteit? Iemand zegt het God, iemand noemt hem Jezus, iemand noemt hem Abraham, iemand noemt hem Krishna. Maakt niet uit hoe je jou noemen. Wat maakt het voor mij uit als je vuur rood wil noemen of geel wil noemen? Het is helemaal aan jou hoe je wat wilt noemen. En de handeling, de gedachten, de gevoelens die jou wegnemen van jouw beschermer, dat is paap. Die handeling is paap, die gedachte is paap, die gevoelens is paap. Duidelijk? जो विचार, जो भाव, जो क्रिया तुम्हें तुम्हारे रक्षक पिता से या रक्षक आत्मा से या परमात्मा से दूर कर दे, उसको क्या कहते हैं? पाप. Dat is paap. Is een duidelijke definitie? Zo duidelijk. Als je zonde moest gaan definiëren, zou je het zo kunnen definiëren? Misschien niet. Het zou moeilijk zijn. Wat is zonde met andere woorden? Een gedachte, een gevoel en een handeling die jouw individu van jouw beschermende entiteit, of je nou ziel wilt noemen, of superziel, of God, of wat dan ook, van datgene wegneemt. Jou niet meeneemt naar hem toe, naar jouw beschermer, maar wegneemt van jouw beschermer, of van jouw bron. Dat heet paap. Dat heet paap, zo duidelijk is dat. Nou, paap naas. Naas betekent vernietigen, zegt mevrouw Ayodhya. Vernietigen. Maar wat is nash in Sanskriet? Zie hoe mooi deze taal is. Nash adarshane. Nash adarshane. Nash wil zeggen vernietigen. Adarshan wil zeggen onzichtbaar worden. Adarshan. Onzichtbaar. En wat zegt Sanskriet verder? Nash adarshane adarshanam lopaha. Loop wil zeggen. Kijk ernaar. Bhaiya. Mijn tas zat niet, dat is al ook geworden. In Suriname zeggen we.
हमारे दास रखला आलोक होगी कोई लेक्चर है ना पता नहीं मैंने अपना लिंगा उतार के रखा था ये रखला भैया आलोक होगी उसे आलोक मतलब हलो लोक wil zeggen verdwijnen van jouw zonden verdwijnen van iets wil dat zeggen dat hij is opgeraakt in de ruimte hij is verschenen verdwenen in de 5 elementen nee en dan nog zou ik zeggen hij is niet opgeraakt waarom als hij verdwijnt als die oorbel is verdwenen in het zand opgelost in het met de aarde dan nog is hij niet opgeraakt het is van naam en vorm veranderd klopt het is van naam en vorm veranderd wat is nash in het hindoeïsme nash adarshane onzichtbaar worden adarshanam lopa wil zeggen verdwijnen het onzichtbare oh hij is verdwenen hij is er niet meer wil dat zeggen dat hij is opgeraakt ik had 1 pot water op gasfornuis ik was aan het koken maar die tv-serie was zo spannend saas bhi kabhi bahut het was zo spannend, Swamiji, en ik zag die schoonmoeder zo vies doen tegen die schoondochter. Wat zielig, en ik was helemaal niet bij dat ik water op vuur had. En toen ik daar aankwam, wat gebeurde er? Water was op. Pani ka nash ho gaya, hij was verdwenen. Loop ho gaya uit mijn pot. Hij was verdwenen uit mijn pot. Ga je dan zeggen, oh weet je wat, hij was op, hij bestaat er niet meer? Nee. Als een wetenschapper daarbij zit, ga je zeggen, oh... achterlijke individu, je hebt geen wetenschap gehad. Waarom? Het water is niet opgeraakt. Hij is van vorm veranderd, hij is gaan verdampen. En hij gaat, kijk naar boven, kijk naar boven. Zie je hem daar boven op die plafond? Ja, misschien niet allemaal. Maar er zit toch een deeltje van het waterdruppels daar nog hangen op die plafond van je. Dat is wat? Verandering van naam en vorm noemen wij vernietigen. En je hebt gehoord Shiva, Lord Shiva is vernietiger in hindoeïsme. Wat doet hij? Hij vernietigt, en daarom heb ik problemen. Ik heb moeite met veranderen van Hindi in het Nederlands. Waarom? Het komt heel anders over. Shiva is geen vernietiger. Als je zegt Shiva is, je hoort vaak mensen zeggen in Mandir zo. Oh, Brahma is maker, creator. Vishnu is instandhouder. En Shiva is vernietiger. Hij lijkt meer op een terrorist. Als je zegt vernietiger, komt hij over als een terrorist en dat is hij niet. Ja, wat zou ik zeggen? Ik zeg altijd recycler. Hij heeft een recyclingfabriek. Hij recycelt alles. Je hebt veel plastic thuis, zet het in een fles, geef hem in die fabriek daar. Ze gaan het weer gebruiken, wedergebruiken. Het wederbruikbaar maken van deze dood materiaal, dat is Lord Shiva. Als je het in een andere term mag zeggen, hij is de opruimer. Ja? Hij heeft de vuilophaaldienst in handen genomen en dat is zijn karuna. Daarom heet hij karuna avtaram. Wat zeg je? Karpur gauram. Karunavataram. Genade is zijn altaar. Hij is de incarnatie van genade. Alle negativiteit, alle viezigheid dat jij in jouw materie als spirituele wereld hebt, dat wordt weggenomen door Shiva. En daarom is hij de opruimer. Opruimer wil zeggen recycler. Recycler wil zeggen hij verdwijnt dat alles. Maar datzelfde gebruikt hij weer om het weer nieuw te voor te stellen. Dat vieze fles die jij in de fabriek gaf. werd weer gewassen, netjes gepoetst en alles gedisinfecteerd en kreeg weer een nieuwe cola erin. Alsjeblieft zit. En misschien was dezelfde cola fles in het toilet die je daar hebt gegeven. Maar nu is het zo netjes geworden, dat is weer te gebruiken. Dat doet Shiva. Hij neemt alle dood materiaal, zet hem om, vernietigt hem zeg maar, en presenteert hem weer voor nieuwe creatie. En dat is dan de recycling power of Shiva. Ja? We hadden het over Nash. Nash, karma ka Nash, paap ka Nash. Nash wil zeggen, Nash adarshane, onzichtbaar worden, en adarshanam lopa. Lopa wil zeggen, verdwijnen. Mijn karma's zijn verdwenen. Wil dat zeggen dat hij is opgeraakt? Nee. Hij is onzichtbaar geworden, dat zegt wel wat. Toch? Hij is zichtbaar en hij is onzichtbaar, mijn karma's, mijn daden. Wel, ik heb iets heel slechts gedaan, hij is zichtbaar. Hoe ga ik hem onzichtbaar maken? Dan zegt hij, zichtbaar en onzichtbaar. In feite is er maar één zintuig, zien. Het zien. En wat is zien? Eigenlijk waarneming. Wat is zien? Waarnemen. Ik neem waar met mijn oog, dus ik zie. In de normale taal zeggen we, wil je even kijken of er genoeg zout is in die maïsvammen? In die pot?
Ik heb net nasi gekookt. Wil je even kijken of er genoeg zout is? Waarom zeg je, wil je niet even proeven? Ja, mensen die netjes Nederlands praten zeggen, wil je proeven? Toch? Want vaak, wat doen we? We vertalen gelijk van het Hindoestaans naar het Nederlands. Ik had een jongetje in de jonge jaren in Qatar. Hij ging naar school en je vrouw zei, waarom ben je gisteren niet gekomen? Ik zei, juffrouw, mijn broertje was jarig. En zei, wat gaat hij op school? Hij gaat naar Labbige School. Labbige School, LBG. Labbige School. En hij zei, ja, en waarom ben je dan niet gekomen? Hij was jarig en weet je juffrouw, Pandit was thuisgekomen en mijn moeder had persaat geklommen. In Hindustan zeggen we persaat Chadhawe. En Chadhawe is klimmen, Dus hij zei, mijn moeder had persaat geklommen. Letterlijk vertaald. En als iemand zei, mijn broertje, die zei een keer aan de Jobas getuigen van die honden zijn open. Het was van los. Waarom? Kutta koelel, dus het is ook koelel is ook open, koelel is ook los. Dus die term die wij zeggen, wij gebruiken van dicto in niemand. Kijk, is er zout erin? Wil je even kijken of die muziek wel goed aanhoort? Wil je even kijken? Sunto, mooi gana baje. Zeg toch, Sunto, is die parfum lekker? Kijk of die parfum lekker ruikt. Kijk, zeggen we. In feite is het zien, kijken. En zo ook zeggen we zonde, kermis. Karma naast wil zeggen, je wil je paap gaan naast doen, wat ga je doen? Je paap, je zonde onzichtbaar maken. Onzichtbaar maken wil zeggen, onvoelbaar maken. En hoe doe je dat? U heeft gehoord, christendom kent het biechten. Ja, de Bijbel kent het biechten op een andere manier. De hele week heb je gezondigd, ga zondag bij de priester en die gaat voor je biechten, klaar. Maar Hindoeïsme, de Bhagavad Gita heeft ook een mooie biechten voor ons. Maar dat is een heel logische, heel aanvaardbare vorm van biechten. Wat is dat? Hij zegt in de zevende hoofdstuk. Yesham twantagatam papam jananam punya karmanam. Wat Krishna zegt. De punya karmas, met de punya karmas kun jij je paap aan te doen. Aan wil zeggen, jouw paap onvoelbaar maken. Je hebt 3 gezondigd, toch? Ik zeg het altijd in een hele rare voorbeeld, in mijn manier, op mijn manier. Je hebt gezondigd en in de plaats van jouw zonde krijg jij 1 liter chloor, ja, waarmee je kleren was. Dat is jouw vrucht van jouw zonde. Je hebt gezondigd, dit is op jouw account, dit moet je drinken. Of je nou met 2 uurtjes drinkt, of je met 2 jaartjes drinkt, of je met 20 jaar drinkt. You have to enjoy this because it's your karma. 1 liter chloor. Jij zit in stress, nee God, moet ik dit niet drinken. Als ik hem gelijk drink, ben ik al af met mijn leven. Ik eindig mijn leven hier. Maar nu heb je de optie bij je. Wat is de optie bij je? Je bent bewust van je hebt gezondigd. 1 liter chloor. En deze zonde die je hebt begaan, zit jou achteraan. Ik heb dit gedaan. Maar nu heb ik er spijt van, ik heb het gedaan. Maar ik weet, ik heb het gedaan, het is spijt. En nu wil ik er los van raken. Ik wil het onvoelbaar maken, let wel. Ik wil mijn paap gaan kaarten, ik wil mijn paap naast doen. En hoe ga ik deze paap naast doen? Paap onvoelbaar maken, onzichtbaar maken. Oh, ik heb in de Satsang gehoord dat door naar een mandir te gaan je punya krijgt. Virtues. Het goede. Het slechte moet ik nu zoveel gaan toevoegen met goede in mijn bewuste fase, dat ik zoveel goed op mijn account heb, dat die slecht wel daar aanwezig is, maar is niet meer voelbaar. Slecht is nog aanwezig daar. Die 1 liter jaf is er nog, maar nu is hij niet meer voelbaar. Wat gaan we dan doen? We gaan heel veel water blijven. Heel veel water sparen, 3000 liter, 5000 liter, 10.000 liter waterleiding. Maar die waterleiding had ook chloor in zich, of niet? Ja, die had al chloor erin. Heel mooi voorbeeld misschien voor deze theorie. Iedere karma die iemand verricht, het beste karma die jij verricht, heeft een beetje zonde in zich. Alle karma's. Het moment dat je een karma aan het verrichten bent, heeft die karma een beetje zonde. En dat zegt de Gita. Wat zegt de Gita? Er is geen enkele vuur zonder een kleine rookje, vonkje. Ja, rookje. Kijk maar naar de wand. Je mag binnenstads lopen en gaan in de ashram. Dan zie je dat we wandlampjes hebben. En bij die wandlampjes zie je een hele strookje zo grijs geworden.
grijze lijn, hè? Walm noemen we dat? Een walm. Een grijs stukje walm. En wat is dat? Dat is rook. Dat vrij kwam uit de hitte van het vuur. Overal waar je vuur hebt, al is het maar een dun streepje, al is het een groot streepje, je gaat zeker daar wat rook zien. Er bestaat geen vuur zonder rook. Tijdens het aanmaken van jouw, hoe noem je dat? Lucifer zie je ook rook vrijkomen. Wat is rook daar? Iedere karma heeft een beetje slecht in zich. Je zult zeggen, Swamiji, maar u bent hier baatzuchtig aan het handelen. U bent hier zittende les aan het geven en u doet toch geen zonde? Het is toch een goede daad? Dan zeg ik, ja, ik ben ook aan het zondigen, 1% misschien. Wat is die 10% zonde van me? Ik accepteer dat ik een swami ben. Heel geleerd, heel dit en dat voor mezelf. En ik accepteer dat deze mensen minder dan mij weten. Als ik dat niet zou accepteren, wat zou gebeuren? Ik zou een beetje van de been meer hebben meegemaakt. Dokter Mieke zit hier, ze weet meer over biologie dan ik. Of juffrouw Mimla zit daar, die weet meer over wiskunde. Als ik straks een fout maak, wat gaat dan gebeuren? Dan begin ik te beven en te krimpen daar. Nee, het feit dat jij accepteert een ego van het swami zijn, het accepteren van deze kleine ego, is ook zonde. Misschien relatief in verhouding heel klein, maar het is een kleine zonde. En deze kleine zonde die jij accepteert, dat zeggen we, dat iedere liter water van waterleiding met 1 druppel chloor in zich. Misschien is die chloor nu 3 liter gaan worden van 1 liter. Maar in die 5000 liter is het niet meer te proeven. Het is niet meer te zien, het is onzichtbaar geworden. Het is onvoelbaar geworden, onproefbaar geworden, maar hij is er daar. En dat zegt deze karmische theorie. Wat zegt hij? Jij kunt jouw zonde wegwassen. Hoe? Jij kunt jouw slecht wegwerken. Hoe? Wegwerken wil zeggen, niet opschuiven op buurmans account, op je kinderen hun account. Nee, hij blijft in jouw account liggen. Let wel, karmas gaan niet op andermans account. Het is een hele eigenaardige bankbalance. Die balance blijft op jouw account liggen. Het enige wat is daar, jij kunt veel water bij toevoegen om het te verdunnen. Je kunt zoveel bij toevoegen van het goede, dat het slechte nog daar aanwezig is. Maar jij voelt het niet meer. Je voelt het niet meer. Je hebt hem onvoelbaar gemaakt. En dan zeggen ze van ja, ik heb puja gedaan, ik denk dat ik een beetje van de zonde heb verminderd. Ja, je hebt het verminderd. Waarom? Er is toch een glaasje water bijgekomen. En wie bepaalt de intensiteit? Er is een zekere oude man op de foto, zie je hem met 4 hoofden. Brahma heet die. En dat is niets anders dan jouw intellect hier. Daar wordt alles opgeslagen in het boek van Brahma. En die Brahma daar in jouw hoofd zittende, hij balanceert alles. Hij heeft een hele goede calculatie. Van dit tot dat tot dat. En deze pakket neem je het volgende even mee. En op grond van deze karmische zaden leven wij, genieten wij van het goed en het slecht, genieten wij van positief en negatief, genieten wij van hemel en hel op aarde of op het hiernamaals. En hoe dat in allemaal elkaar zit, zwarge, narge, apwarge, er is karma, gaan we een andere vorm van analyse van karma aanpakken. Nu heb je gehoord van Sanchit karma, Kriyaman karma en Prarabdha karma. En nu zul je horen, volgende week gaan we hebben over de 3 vormen van karma. Dat is akarma, vikarma en karma. De Gita zegt, karmano hyapi bodhavyam, bodhavyam cha vikarmana, akarmanascha bodhavyam, gehna karmano gati. Het is heel moeilijk, ontzettend moeilijk, niet onmogelijk, maar ontzettend moeilijk om te bepalen wat karma is, wat akarma is en wat vikarma is. Wat moeten wij doen, wat moeten wij niet doen? En als we het woord moeten doen en niet moeten doen gebruiken, do en don't, op grond waarvan is die do en op grond waarvan is die don't? En die analyse van karma beschrijft de Gita heel mooi en ik denk dat we volgende week daarmee doorgaan. Als er enige vragen zijn, wil ik die nu luisteren. Gita heeft ook vragen. Misschien nog geen vraag van dit. Maar dieren, toch? Die hebben toch ook een intellect? Of zijn er bekend? Ja. Dus bij mij gaat het om die karmaswami. Stel dat je in een van je levens als een dier komt, toch? Hoe zit het dan met die karmas?
Maar daarvoor gevolgen die behandelen. Maar ik ga het toch even antwoorden hier hoor. We zeggen over Chaurasi Lakh Yoni. 8.400.000 levensvormen die geteld waren door de rishis in een bepaalde stadium van meditatie. En daar realiseerden ze dat de ziel, de individu, het moment dat hij vanuit zijn bron loskwam, dat vonkje, zijn eerste levensvorm was een eencellige amoebe, een bacterie. Daarna 2-cellig, 3-cellig, 4-cellig en zo kwam hij door in het cyclus van geboorte en dood. Maar daar had hij nog geen kermis gedaan. Daar was hij in zijn natuurlijke proces van opschuiven. Weet je, hij is ergens begonnen, hij moet terug daar en dat is dan compleet. Dat is dan purna, dat is dan volmaakt. Je bent ergens begonnen, je begint een lijn ergens, je blijft het lijn doortrekken. Je mag door naar Paramaribo, naar Leonsberg en Bramspunt en dan weer naar Mungo en noem maar op. Maar het blijft een lijn. Je noemt hem geen cirkel. Het moment dat je dat punt weer hier brengt waar je begonnen was, wat zeg je? Hey, het is wel een kromme cirkel, maar het is een cirkel. Cycle is now completed. And it has no beginning, it has no end. A cycle. Maar daarover gaan we volgende week hebben. En deze yatra, deze reis van het individuele ziel, komt op natuurlijke proces tot een stadium van het aap zijn. Volgens de Mahabharata. Baner Yoni heet dat, Baner. En tot het aap zijn. En na het aap zijn, dan komt hij in het menselijk leven. Maar hoe komt hij in het menselijk leven? De vraag wordt aan de Rishi gesteld. Geef mij een antwoord hierop uit jouw realisatie, uit jouw onderzoek in jou. Van wat zorgt ervoor dat deze ziel die al deze 8.400.000 heeft afgelegd, dat hij nu in het menselijk leven komt? Hij zegt er is maar één antwoord erop. Karuna. Karuna wil zeggen genade. Genade van het lieve Heer. Hij zei, ja, nu heb je te veel in al deze levensvormen gedaan. En nu is het tijd voor jou om de laatste levensvorm op deze aarde te genieten. En daarin heb je al de faciliteiten om terug te gaan naar je bron. Om te genieten van het eeuwige gelukzaligheid. In die dieren had je dat niet kunnen doen. En daar heb je ook intellect. In planten heb je ook, als je yoga gaat analyseren, ga je zien dat ieder levensvorm een intellect heeft. Alleen is hij onontwikkeld daar. En vandaar dat je hoort, het klinkt op sprookjes en verhaaltjes van Grimm, dat je hoorde dat een yogi die boom aanraakte en die boom kon praten of lachen. Of er kwam een geluid uit het boom. Of een boom begon te bewegen en je hoort in Chaitanya Mahaprabhu zijn lezing, die van de ISKCON, Chaitanya Mahaprabhu, dat toen hij in het bos ging kirtan en ging dansen, weet je, toen hij met Harinam zijn kirtan, Hare Ram, Hare Krishna ging dansen, dat alle dieren met hem mee gingen dansen. Dat alle planten, we horen dat, ik heb het ook niet gezien. Maar als ik nu deze theorie even analyseer, dan zeg ik van nee, dat kan. Possibility is there. Dat die dieren gingen, waarom? Zijn bewustzijn was zo één met het bewustzijn om zich heen, dat alles op dat moment één was met hem. Die bomen waren aan het schuiven, die planten waren aan het dansen. En dan zie je van, dit is geen sprookje. Ja, onze zeg maar, realisatie in yoga is gaan afnemen. Wat nu weer aan het toenemen is, misschien nog lichamelijk alleen, maar niet intensief. En dan zul je zien dat alle kathas in de Puranas geen verhaaltjes waren. Dat het toch ergens wetenschappelijk en filosofisch is te verklaren. Maar over die dieren en die cyclus toch wel liggen. Ja? Want karma heeft hiermee te maken met reïncarnatie. Met het weder-incarneren, de wedervlees wordt het weder terugkomen keer op keer. En er is een einde aan wat je niet meer terugkomt. Dat je die eeuwige samadhi blijft zitten. Yogis die dat 2000 jaar op de bergen zaten. Yogis die naam kregen van Balmiki. En Balmiki wil zeggen mierennest. Soms zie je toch mieren graven van de grond. Bruine zand kwam naar boven. Maar in India heb je van die hoge. Echt van die grote mieren die hoge nestjes bouwen. Dat is kastelen zo. En deze mierennest, deze yogi Rishi Balmiki, die de Ramayana heeft geschreven. Hoe kreeg hij zijn naam Balmiki? Hij was een rover. Hij was een rover, hoe noem je dat? Een daamhoek. Een rover. En hij ging iedereen beroven. En op den duur, door een of ander dag, kwam hij weer op zijn goede trek. En hij is gaan mediteren in het bos. En hij zat daar in meditatie voor jaren. Onbewogen zat hij voor jaren. En op den duur zijn mieren nestjes op hem gaan bouwen. En alleen zijn, hoe noem je dat, zijn neusgat of zijn brandmerk hier, dat was hier, bleef open. De rest was helemaal vol, hij was onder een ding. Balmik. En toen kreeg hij die naam Balmiki.
Net als één rishi in de Upanishad, hij heet Manduk Rishi. Manduk betekent kikker. Kikker, mega. En dan zeggen Vedische rishi heet Manduk. Weet je? Manduk. Net als je van een blanke categorie meneer De Haan, meneer De Koe, meneer Van der Hond. Klinkt een beetje raar, weet je, Van der Hond, Van der Poes, Van der Kat. Maar deze rishi zou zeggen meneer Rishi van der Kikker misschien. Waarom Rishi Kikker? Een rare naam. En zo'n hoge rishi van de wereld. En waarom kreeg je die titel en hij was trots erop? Dat is mijn Guruji. Zijn naam was Vishwatma. Brahmarshi Vishwatma. Swami Vishwatmaji. En Bhavara was zijn bijnaam. En Bhavara betekent gek. Bhavara betekent letterlijk gek. En hij was in zijn hoogste staat van samadhi. Als hij zat hij voor 3 dagen zo continu op één punt te kijken. Zonder te slapen en was in samadhi. 3 dagen zonder oogknippering op één punt blijven kijken in de ashram. Of buiten waar hij woonde. En mensen dachten deze man is gek. Hij is niet bij, er is iets mis met hem. En natuurlijk, een hoge gerealiseerde yogi en een junkie op straat, die verschillen niet veel uiterlijk. Ja, uiterlijk heeft hij ook rasta-haartjes en yogi heeft ook rasta-haartjes. Uiterlijk ziet hij ook zo mager, teer en met alle, hoe noem je dat? Spieren en ribben daar bij de junk. En bij de yogi zie je ook dat, uiterlijk. Maar innerlijk verschillen ze van hemel en aarde. Eentje is de hemel, eentje is de diepste hel van de aarde. De diepste riool van de aarde. Dat is het verschil uiterlijk en innerlijk van een yogi. Dus die nickname krijgen zulke hoge yogis. En deze Manduk Rishi, hij kreeg de titel van Manduk. Manduk betekent kikker. Kikker. En wat betekent, waarom kikker? Waarom kreeg je de titel kikker? Omdat met een kikker, een waterkikker, die soms 3 dagen in de put blijft. Hij blijft gewoon 3 dagen in de put of 4 dagen of een weekje. En als hij zin heeft om aan land te komen, springt hij gewoon eruit, gaat hij doet zijn dingetjes, komt hij weer in het water. En wat was met deze rishi? Hij zat onder een boom, onder zijn hut, en hij zat te mediteren. En in zijn meditatie ging hij heel diep in de kosmos. Hij kwam in de kosmos met zijn bewustzijn. Maakte alles mee daar wat daar in de buitenwereld, in de goddelijke wereld gebeurt. En hij kwam terug in zijn lichamelijke bewustzijn. En toen hij terugkwam, maakte hij langzaam zijn ogen open. En zijn leerlingen waren met pen en papier daar aan het wachten. Wanneer gaat hij spreken? En hij begon te spreken. De Brahma is dit. Brahma is oneindige gelukzaligheid. Brahma is dat. En tijdens het praten, tijdens het analyseren, was hij weer in die gedachte. Ging hij weer zijn trapje beklimmen. Was hij weer weg voor enkele jaren. Ja, enkele jaartjes of enkele maandjes. En hij kwam weer bij en ze wachten voor hem, wellicht hij bij komen. Prabhu Muni is wakker. En als hij wakker is, zag hij weer. En zo heeft hij een hele Upanishad geschreven. Mundaka Upanishad, of Mandukya Upanishad. Hij heeft 2 Upanishads. En deze 2 Upanishads, mijn Guruji heeft een commentaar geschreven op The Science of Pranam. Science of the Soul, waarin de piep oprichten. En ik heb half vertaald in het Nederlands. Misschien dat we hem later in Suriname uitgeven, volgend jaar. Het gaat alleen over de oom. En deze rishi ging puur over de oom vertellen. De auma, de prakriti, de vaste toestand, liquid toestand en gaseous toestand. Hele mooie uitleg van Jagrit, waaktoestand, droomtoestand en diepe slaap. Al deze 3 dingen gecategoriseerd op 1 tabel zo. Hoe alles zo gerelateerd is met een individu en kosmos. En je zegt, wauw, wat een analyse. Wat een wetenschap, wat een filosofie. Want niemand praat erover waarom, want dit brengt geen geld op. Het is pure filosofie. Het heeft niets te maken met rituelen. Dat is puur hindoeïsme. Dus deze rishi kreeg de naam Manduk. Ze zeggen dat een kikker gaat in het water, wanneer hij zin heeft, komt hij naar buiten. Deze rishi is net een kikker. Wanneer hij zin heeft, komt hij uit zijn samadhi. Praat hij een beetje over God en tijdens het praten is hij weer in die gedachte verzorgd, gaat hij weer boven zitten in samadhi. En dat, zo kreeg hij die naam Mundak en Manduk rishi. Ja? Ja. Soms bepaalde betekent ook dat die zaak, dus project, soms heb je dat in een bepaalde situatie. En ik helemaal dus moet ik dan niet vermijden of moet ik oké, ik moet in een omgeving blijven totdat ik helemaal alles heb. Er is Rajneesh geweest, Osho.